Weet je, het is soms ongelooflijk hoe mensen de fouten in hun eigen handelen niet kunnen inzien, terwijl ze die in jouw handelen wel goed zien. Fouten die vaak door hen zelf zijn veroorzaakt. Ze zien glashelder de schade die jij volgens hen hebt aangericht, maar ze zijn niet in staat de schade te zien die ze jou zelf hebben toegebracht. Ze zien niet hoe geduldig je bent geweest, de kansen die je hun hebt gegeven, hoe je je pijn hebt verzwolgen, hoe je hebt geprobeerd hen te begrijpen. Maar helaas kunnen mensen hun eigen daden rechtvaardigen, maar die van jou nooit. Als ze je pijn hebben gedaan, hadden ze daar hun redenen voor. Als ze tegen jou hebben gelogen, was dat met een goed doel. Als ze je hebben gekwetst, was dat niet hun bedoeling. Maar als je jezelf verdedigt, als je wegloopt, als je grenzen stelt, dan ben je egoïstisch, wreed of zelfs oneerlijk. Maar dit is het belangrijkste. Gerechtigheid komt niet in de vorm van excuses of erkenning. Soms is de enige gerechtigheid die je jezelf kunt geven, stoppen met verwachten dat ze het begrijpen. Stoppen met uitleggen. Stoppen met energie verspillen aan mensen die alleen zien wat hen uitkomt. Ga door in de wetenschap dat je niet het monster bent dat ze van jou proberen te maken. Iedereen die je echt wil leren kennen, zal voorbij die oneerlijke oordelen kijken. Gewoon, Pinsi.